Yo, yo, Christmas, Christmas, saya kasih kira Chris, Christmas, Christmas, saya waiki Christmas, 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 monkey to take it away. Christmas, Christmas, you put the trap in the face, and cake and the face. No wish, the world and no wish. Ik denk aan dus mijn mannen, kijk en lijn die tegen mij. No wish, no smish. Ik klank op gesprist. In Chris, in de ID lijkt in zweet. Hij weet, zij weet. Je vangen gaat ik op brik. Zij weet. Dan ik er van als brik. Moet niet met toetsie, deze mijn gala. Ik kom in mijn gala. Ik spoor het aan bananenwala. Ik gaat aan mijn Anna. Misschien is het als aan mijn mala. Ik zie net het aan mijn gala. Yo, want je future mic gaat zieken met mannen. Zijn er Ghana. Ik ga sigaret ora. Zijn mijn mensen niks van de rond. En zijn mijn oldie daar. Ik ben er in de altijd kijken. En weten en zeggen altijd ram ik terug. Zwet het wit. Ik zwem met gea. Is het komt blauw veel luid. Dus waar het aan elkaar. Zij wil aan elkaar. Pink type is one is daar. Ik heb altijd een respect aan elkaar. Ik wil die boys aan lucht. En dan moet aan elkaar. Aan elkaar. Ik wil respect in mannen die mis. Ik wil nog een over mijn place. Ik wil lijken naar andere slapen. En ik wil de diary. Ik wil dit dangelen. Ik wil een wees. Ik ga nog nooit. De prijs. Met mijn reet en vijf naar de best. Ik wil een plat verklet met een kip. Dan 2 jaren nog weg. Ik wil een dank schrijf. Die is vergeven om adem. Dank is kijk. Die jong huis. Hij wist hij weer gaat hem nog later op TikTok. Als hij nog erbij is, hij nog kijk. Hij nog white man, hij is een mic. Die man hem tekkie, ik is ik. Een panga white, ik get hem mes en ben hem say. Ik get hem nog white. Je deze mes aan hem gebrengen, ik weet niet. Ik ga dan wel waar er op die. Ik ga dan wel de OIT. Ik ga dan wel die bij die. Ik ga I. Ik ga dan wel I. Ik ga mic kan I. Suara jam manigra maikan ni minno dangus flow traffic in mani bahasa kopten dai on flow ega dan ka sayang lecho minus rekan ikagaw na oy over benza kana frage we se flow ega ka se ganas maina le hiyo go se when it pays 20 pays dai we ka go you love yo and me trying to get my go love yo and me trying to get my go please go. Es gleich lang, fucking plaktin, foto's din, es klara plaktin man. Ayaw mas klara bluffin sa ayat terista lang ka duot ka sit man animit. Ikira na dasi ko masig, ikira na try man dasi we, ikira na gura dasi take man dasi guming mo mo yung mga dasi sa anti na tani sa siya ya kepukin tayo ni ko. Gano kan try sa ng left ra. Ano mo guys, every body, mo advice mo may training over anak berubah mainin dengan nomor semain ajarnya saya ini aku opat kali walau kita yang kedua mai jalan ke drive ini ke drive ini yang drive awal itu kamera kaiban sekali kau kaiban drive ini yang drive ini yang kau siang tinik